E documentaire sali, hopi interesse trouwens per documentaire, mas interesse trouwens per boekie, que uitgever na meeste puntra, kita passando, bestelling naar de 30, tanto ook in onze de 9e druk. Weet je, 3 jaar na dato, nog steeds hebben mensen interesse, nog steeds praten mensen erover. Dus, ting een mission kumi. Snap je? Dus ja, metinku geef aandacht eraan. En to geef aandacht eraan, metinku laga turkos kai. Dus, ahora que echt letterlijk, die mannen het hobby bonta aan bepami, hè? Pas sombra, een voorbeeld. Mi llega Schiphol aqui. Ora que mi llega de rij, dan podrá me gewoon, Nina, wat ben je op Curaçao gaan doen? Of dan topa mi riba Schiphol. Dan ben gewoon een tanto. Wat doe je hier? Wat doe je? Ja, en toen, het bisa mi ja, en toen heb ik in kosten sorry. Het bisa ja, ik kreeg net in mijn oortje van een collega, ja, die meid van het boek is op het platform. Onder aan Nina is schoon. Een recherche die gepolten onder Ami is schoon. En toen kwam ik de Ami te bieden zeggen, ik ben niet moe hoor. Ik ben niet moe, want iemand die nu nog vandaag de dag smokkelt via de lucht, die is moe, die is levensmoe, die wil gaan zitten. En toen zei ze, wel kunnen zeggen, ga leren zwemmen joh, alles gebeurt nu op water. Het was gewoon 2 3 bij elkaar, hè. Kukumei gewoon meer doet die bij Schiphol ook. E digo, pero não quero que cada biaco nós tendo que botar a plataforma, nós não bem. Me digo, não, sigue bem. Passou, esse bosnanta eigenlijk para mim, bom, sigue bem. Passou, esse significa que cada biaco é diabo bem de minha cabeça. Para bisami, se algo robes, me digo que da corda, não te reconhecemos. Mas quis para mim mesmo, para mim, quis para mim. Focus ko e boneriano ng riba coragem. Nanta come tekort e nang mita kere ko ting hopi boneriana kuta persona ko eigenlijk nang nota importa kiko bota riba ki bo gusta de vida. Boti mag die uit bomes, bono die mes esconde nada. E coisa mais importante tá, para bo identidade de persona que bota e bo que tá de vida e persona que bota gusta de vida, lagabai e ser e gente que bo que tá.